Ik ga dus iets vertellen over gesprekken voeren in het Nederlands. Dus wie praat er vaak in het Nederlands? Wie van jullie ondervindt problemen? Ondervinden betekent encounter. Als je dat hebt, kun je je hand opsteken of... Ja, oké. Veel van jullie. Hallo allemaal, Dutchies to be. Wie van jullie spreekt er Nederlands met Nederlanders? En gaat dat dan helemaal vloeiend en soepel? Of loop je nog tegen wat problemen aan? En zo ja, wat zijn die problemen? Als jij tegen problemen aanloopt en wat tips wilt, of als jij nog niet echt veel durft te spreken in het Nederlands, maar wilt gaan beginnen en dus ook wat tips wilt, blijf dan kijken. Deze video heeft een beetje een ander format dan mijn normale video's hebben. Want het is een selectie van opnames van een workshop die ik aan mijn patrons heb gegeven. Dat betekent ook dat de kwaliteit van het beeld en van de audio iets minder goed is dan dit, dan wat jullie van mij gewend zijn. Maar hopelijk kunnen jullie mij dat vergeven. Ik heb ook zoals altijd natuurlijk ondertiteling gemaakt bij alles wat ik zeg. En ik heb ook ondertiteling gemaakt van wat mijn studenten zeggen. En deze heb ik een beetje aangepast zodat de zinnen grammaticaal kloppen. Laat me trouwens in de reacties weten of jij ook de problemen herkent die ik bespreek en die de studenten als voorbeeld gaven. Dus laten we maar direct gaan beginnen. Ik ga dus iets vertellen over gesprekken voeren in het Nederlands. So having conversations in Dutch. En ik heb het voorbereid met een soort kleine dialoog en met zinnen die je kunt gebruiken of met tips als jij dus zelf een gesprek hebt en het gaat niet heel goed. Als eerste wil ik jullie vragen, dus wie praat er vaak in het Nederlands? Oké, can people who talk in Dutch raise their hands? Zo hand opsteken betekent to raise your hand. Oké, dus hartstikke goed. Wie van jullie ondervindt problemen? Ondervinden betekent encounter. Als je dat hebt, kun je je hand opsteken of... Ja, oké. Veel van jullie. Waarom moet ik mijn hand opsteken? If you encounter, when you talk in Dutch, if you encounter problems. Altijd, oké. Oké, kunnen jullie mij vertellen wat jullie problemen zijn? Dus bijvoorbeeld Rebecca, kun jij één probleem noemen als je Nederlands spreekt? Ik begrijp nul een beetje woorden. Ik begrijp niet al die woorden. En soms een persoon spreekt aan mij en ik kijk, ik begrijp wat ze zegt. And so I feel I feel stupid. Wie herkent dit? So who recognizes this? Wie herkent dit? Ja? Ja, oké. Ik ook. Als ik Spaans spreek, heb ik ook soms dit probleem. Dus ik herken het ook. I recognize this too. Heeft iemand anders nog een ander probleem als je in het Nederlands praat met een Nederlander? En zo ja, wat? Hoi, Ja, Anna. mag ik zeggen, als mijn actief woordenschat is niet goed.
Zo als ik iets zeg en ik kan niks doen en I'm just silent. Mhm. Ja, precies. Dus jouw passieve woordenschat is goed. Dus als iemand tegen jou praat, dan begrijp je die persoon. Ja. Maar dan wil je iets zeggen en dan is het... Dan weet je Ja. het niet. Ja. Oké, wie herkent dit? Ja, precies. Ja, ik ook. In het Spaans. Ik herken het ook. Oké, heeft iemand anders ook nog iets anders? Een ander probleem? Kan ik zeggen, Ja, ik heb moeilijk te verstaan Nederlandse spraak. moeilijk te verstaan. Ja. En waarom? Waarom vind je het moeilijk? Nederlanders spreken snel. Ja, te snel. Ja, precies. Oké, ze spreken te snel. Voor mij het is moeilijk te verstaan sommige dialecten. Bijvoorbeeld in Eindhoven. Ik woon in Eindhoven en ik verstaan beter mensen van Amsterdam of Rotterdam dan mensen van Eindhoven. Ja, precies. Ja. Oké, dus de dialecten of het accent Mhm. is moeilijk. Oké, nou, dat zijn een paar mooie problemen. Hier gaan we een beetje mee werken. Ik heb een korte dialoog. Kim en Anne. Ik leer Nederlands, hypothetisch. En Anne, die spreekt Nederlands. Dus ik kom Anne tegen op een verjaardag bijvoorbeeld. En ik zeg, hoi, ik ben Kim en wie ben jij? En zij zegt, hoi, ik ben Anne. En zij hoort mijn accent. Dus ze vraagt, waar kom jij vandaan? Nou, ik antwoord, ik kom uit de US, uit New York. Oké, wie kan raden in welke taal Anne nu gaat antwoorden? Nederlands of Engels? Engels. Ja, precies. Dus meestal dan reageert de Nederlander met oh, how nice, I've been there once, bla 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 bla. Waarom doen we dit? Ik denk het gaat automatisch. Ik denk dat Nederlanders gewoon zo gewend zijn. So we're so used to it. We denken niet na. Het gaat automatisch. Dus veel studenten denken, ze reageert in het Engels. Mijn Nederlands is vast slecht. Maar nee, het is gewoon automatisch, meestal. En ja, dit gebeurt. Nou, wat doe je? Hoe ga je verder? Net gaf Rebecca een goede tip. Dat is mijn eerste tip. Ga zelf verder in het Nederlands. So first you're not going to say anything. You just continue by yourself in Dutch. Dus Anne zei, oh, how nice. I've been there once. En jij zegt gewoon, leuk. Wat heb je daar gedaan? Want Anne, of de Nederlander, gaat automatisch naar Engels. En gaat ook automatisch weer terug naar het Nederlands. So automatically she switches without thinking. So first you don't need to say anything. Don't make a big deal. Just breathe, relax, stay calm, Dutch. Ja, dus in het Nederlands gaan we verder. Maar, oh nee, Anne, die is nog niet helemaal. Die is eigenlijk nog heel even in het Engels, toch weer? I went for holidays. Dus shit, nee. Het heeft niet gewerkt. Dit gebeurt ook vaak. De Nederlander is een beetje dom en blijft in het Engels. Wat kun je nu doen? Heeft iemand een idee? Wat zou je doen in deze situatie? Ja, Rebecca, wat zou jij doen? Mijn neef geeft me een zinnen. En de zinnen is, ik ben aan het oefenen om beter Nederlands te spreken en te begrijpen. En mensen zeggen, oh. And then, they will
zij denken dat, ik spreek goed Nederlands, maar ik weet één zin, ik spreek één goed zin in Nederlands, maar iedereen dan helpt me met Nederlands. So my tip is to learn een goede zin te zeggen naar een Nederlander. Ja, precies. Heel goed. Een heel goede tip. Ja. En Alicia, jij hebt je hand ook gestoken. Wil je iets zeggen? Een tip? Ja, waarschijnlijk. Ik leer Nederlands. Ik zou graag Nederlands spreken. Kunnen we Nederlands spreken? Oké, heel goed. Nou, volgens mij was dat ook mijn tip. Dus inderdaad, zeg dat je graag Nederlands wilt praten en wilt oefenen. Dat zegt Kim. Leuk, maar kunnen we in het Nederlands praten? Of zouden we in het Nederlands kunnen praten? Deze is iets beleefder. Could we talk in Dutch? Ik wil graag mijn Nederlands oefenen. Ja, dus jullie willen oefenen en je zegt dat gewoon eerlijk. So you're being honest. I want to practice. En Anne, de meeste Nederlanders zullen zeggen, ja natuurlijk, ik ben daar voor vakantie naartoe gegaan. I went there for holidays. In het Nederlands, ik ben daar voor vakantie naartoe gegaan. En Anne vraagt ook, hoe lang woon je al hier? Nou, Kim zegt, ik woon hier al 5 jaar. En nu, wat kan er gebeuren? Nou, Anne antwoordt, wat een poos. Wat vind je van Nederland? Poos. Wat betekent poos? Weet iemand van jullie wat poos betekent? Zonder woordenboek. Wie weet het? Niemand, hè? Nee. Nee. Wat kun je nu vragen? Wat zou je kunnen vragen? Karen, sorry. Ja, nee. Allebei zijn goed. Wat betekent poes? Niet poes, poos. Oh ja, sorry. Poos. Ja, poes. Poes is het P-O-E-S. Precies. Nee? Precies. Ja. Wat betekent poos? Dus tip 3. Wat betekent dat? Of wat betekent poos? Sorry, wat betekent poos? En kun je het in het Nederlands uitleggen? Dus niet switchen naar Engels, maar eerst in het Nederlands uitleggen. Uitleggen betekent to explain. Kun je het in het Nederlands uitleggen? Dus misschien een synoniem voor poos. En dan zegt Anne natuurlijk, poos betekent een lange tijd. Dus je woont hier al een lange tijd. Een poos. Oh. Ja, of een poosje. Poosje is ook een lange tijd. Dus Kim zegt, dank je. Ja, ik woon hier al wel een poos. Dus je moet zelf het woord ook herhalen, want dan kun je het beter onthouden. Ik woon hier al een poos. Ik vind Nederland een heel mooi land, vooral nu in de lente. Weet iedereen wat de lente is? Spring, ja. Vooral in de lente. Dus Kim vindt Nederland heel mooi in de lente. En nu gebeurt er iets wat bij jullie misschien ook vaak gebeurt. Dus Anne gaat nu heel snel praten. Ja, het is prachtig nu. Het wordt weer zo lekker warm en alle bomen staan in bloei. Je ziet overal bloemen, kleine lammetjes en kalfjes en het blijft weer langer licht. Oh, zo fijn! Ja, want ze is heel enthousiast. Ja, she becomes so enthusiastic, she starts to talk very, very fast. Oké, en nu? Wie heeft er een tip wat je nu zegt tegen Anne? Sorry, kun je langzamer praten? Heel goed. Kun je langzamer praten? Ja. En Katalin, jij had ook... Ja, hetzelfde. Hetzelfde zin. Precies, dezelfde zin. Dus tip 4 en 5.
Zou je dat kunnen herhalen? En kun je misschien iets langzamer praten? Dus, nou, Anne herhaalt het langzaam. Oh ja, en Anne zegt ook, ja, het is adembenemend nu. Het is adembenemend nu. Volgens mij had ik net een ander woord. Maar nu zegt Anne, het is adembenemend. Wie weet wat adembenemend betekent? Rebecca. Adem, I think it means to breathe. But the Yeah. rest I don't know. So it has something to do with breathing. Oké, goeie. Katalin en Alicia, jullie ook. Dus Katalin, wat denk jij? Ik denk dat breathtaking is. Heel goed, ja. En Alicia, wat dacht jij? Ook breathtaking. Hartstikke goed. Ja, adem, breath en benemen. Benemen is van nemen, to take. To take your breath away. Breathtaking. Maar goed, als je niet weet wat het woord betekent, kun je dus weer vragen, wat betekent dat? Je kan ook vragen, wat bedoel je met? En dat betekent, what do you mean by? Or what do you mean with? Dus, bijvoorbeeld, wat bedoel je met adembenemend? En Anne zegt, het is zo mooi dat het je de adem beneemt. Nou, jullie weten nu al wat het betekent. Maar Kim denkt nog steeds, het is zo mooi dat het me de adem beneemt. Ik weet het nog steeds niet. En als je het nog steeds niet weet, dan mag je soms ook wel vragen, wat is dat in het Engels? Of hoe zeg je dat in het Engels? Dus Kim zegt, ik begrijp het nog steeds niet. Wat is adembenemend in het Engels? En nou ja, het is breathtaking. En Kim zegt, ja, inderdaad. Oké, en nu kom je in het gesprek en je wilt iets zeggen, maar je weet niet hoe. Dan kun je vragen, hoe zeg je bla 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 in het Nederlands? Dus bijvoorbeeld, Kim wil weten, hoe zeg je I agree in het Nederlands? Weet iemand van jullie hoe je zegt I agree in het Nederlands? Katalin. Mee eens. Ja. Of eens. Dat is waar. Dat is waar, is that's right. Vitalina. Wat Ik ben het met je eens. Ik ben het met je eens. Juist. Ja, de hele constructie is, ik ben het met je eens. Wie van jullie heeft mijn laatste video gekeken? Van, Nog niet. Oké. Ja, daarin leg ik uit wat het is. Want we hebben 2 manieren. En Anne zegt ook, we hebben 2 manieren. Je kan zeggen, ik ben het met je eens. I agree with you. Of, ik ben het ermee eens. I agree with it. Nu heeft Kim iets nieuws geleerd. Maar Anne zegt het een beetje snel. Anne zegt, nou, we hebben 2 manieren. Ik ben het met je eens of ik ben het ermee eens. En Kim hoort niet goed het verschil. En als je het niet goed hoort, kun je zeggen, ik heb het niet goed verstaan. Kun je het herhalen. Dus verstaan is, je kan het niet goed horen. Dus je kan het niet goed identificeren. Dus ik heb het niet zo goed verstaan. Ik kan het verschil niet zo goed horen. Kun je ze herhalen? Nou, de laatste tip die ik nu geef is, als iemand jou iets nieuws leert, herhaal het zelf direct. Dus Kim zegt, ja, ik ben het met je eens. En ik ben het ermee eens. De lente is adembenemend. Nu krijg ik een superstar. I made it through the conversation. En dan even kort nog het verschil tussen betekenen en bedoelen en begrijpen en verstaan. Want dat is belangrijk. Want betekenen en bedoelen betekenen allebei to mean. Maar betekenen gebruik je voor een woord of een zin of een tekst. Wat betekent dit woord
wat betekent de zin? Of wat betekent deze tekst of het boek? So what does it signify? What does it stand for? En bedoelen is van iemand die iets zegt, de persoon. Dus wat bedoel jij? What do you mean? What do you intend to say? What are you referring to? Dit is belangrijk, want veel studenten verwisselen vaak deze werkwoorden. A lot of students mix them up. Ik heb video ook hierover gemaakt. En begrijpen en verstaan. Begrijpen is really to understand or comprehend something. En verstaan is meer horen. Iemand praat heel snel. Of iemand praat heel zachtjes en je verstaat het niet. Ik kan het niet horen. Kan het niet verstaan. Dus als je dat nog een keer wilt leren, ik heb een video daarover gemaakt. Over betekenen, bedoelen, begrijpen en verstaan. Maar die zijn belangrijk om de juiste zinnen te maken. Oké, nog een paar andere tips. Want ik heb net taaltips gegeven, maar andere tips. Dingen die ik zelf ook meemaak als ik Spaans spreek. De eerste, blijf rustig, zen, kalm, neem je tijd. Dat is nummer 3. Neem je tijd. Je hoeft niet heel snel te praten. En als een Nederlander jou wil helpen en hij heeft geduld, so he has patience, neem de tijd. Praat langzaam of denk even na. Het is geen probleem. Je hoeft ook niet steeds sorry te zeggen. Sorry, sorry, sorry. Dat doe ik in het Spaans. Sorry, sorry, sorry. En ik blijf ook nooit kalm. Tip voor mezelf. Blijf kalm. Oké. Vraag om hulp. Dus je bent aan het leren. Je bent aan het oefenen. Dus vraag om hulp. Wat betekent dit? Of hoe zeg je dit? Kun je het herhalen? Het is niet erg om te vragen of iemand een beetje jou wil helpen. Want bedenk dat als iemand jouw taal leert, dan wil je die persoon toch ook helpen. Dus wij Nederlanders, de meesten vinden dat ook leuk. Alleen moet je het steeds zeggen. Alsjeblieft, ik wil geen Engels. Ik wil Nederlands leren. Help. Praat over onderwerpen die je leuk vindt. Of die jij interessant vindt. Dus als je met iemand gaat praten om te oefenen, dan zeg je, kunnen we hierover praten? Over jouw passie, over jouw sport, over een film, over een boek, over leuke dingen waar je blij van wordt. Want het belangrijkste is dat je geen hoofdpijn krijgt. Het belangrijkste is dat je het leuk vindt. Want als je het niet leuk vindt, dan krijg je negatieve emoties, negatieve associaties, stress. En dat willen we niet. Nee, negatieve emoties, negatieve associaties, hoofdpijn en stress, dat willen we natuurlijk niet. Dus de allerbelangrijkste conclusie is, houd het spreken altijd leuk. Als laatste wil ik nog een tip geven die ik niet heb gegeven in mijn workshop. En dat is dat als je nog niet genoeg weet over de grammaticale regels om werkwoorden te vervoegen naar de verleden tijd of de toekomende tijd, dat je ook zinnen kan maken met werkwoorden vervoegd in de tegenwoordige tijd en dan met woordjes zoals gisteren of morgen of vorig jaar of volgend jaar. Ja. En dan de werkwoorden gewoon in de tegenwoordige tijd. Zodat je wel alvast kan beginnen met praten. Bijvoorbeeld als ik wil zeggen yesterday I biked to Delft. En ik weet niet hoe ik fietsen moet vervoegen in de verleden tijd. Of in het perfectum. Dan kan ik zeggen gisteren fiets ik naar Delft. Het is niet goed grammaticaal. Maar wat maakt het uit als je praat? De Nederlander begrijpt jou wel hoor. De Nederlander
zal misschien ook het juiste antwoord dan geven. Door te zeggen bijvoorbeeld, gisteren ben jij naar Delft gefietst. Of gisteren fietste jij naar Delft. Dus laat je niet weerhouden als jij denkt dat jouw grammaticale kennis nog niet goed genoeg is. Nee, je kan echt ook praten door zinnen te maken in de tegenwoordige tijd. Met woordjes, met markerwoordjes voor de toekomst of voor het verleden. Want uiteindelijk leer je het meeste van oefenen. En van foutjes maken. En van feedback van jouw gesprekspartner. Laat me ook weten in de reacties of jij bepaalde problemen herkent. Of jij bepaalde tips hebt geleerd vandaag die je gaat toepassen. Of jij misschien andere tips hebt voor de studenten die ik en zij nog niet hebben genoemd. Dus laat het me weten in de reacties. Ik wens jullie verder natuurlijk heel veel succes met spreken. Ga vooral door. Laat je niet ontmoedigen door die Nederlanders die eerst naar het Engels switchen. Dan wens ik jullie verder een heel mooie dag. Tot heel snel in de volgende video. Doei!